provinciale aandacht voor Odapark. Buurtsportcoaches in Venray. Het is vandaag 28 februari. Dit is het Belemaasjournaal. Het Amerikaans bedrijf Modeslink vestigt zich in Venray. De komst van de logistieke dienstverlener is goed voor 500 banen. Dat is vandaag door de directie van het bedrijf bekendgemaakt tijdens een persconferentie. Het gaat om een verplaatsing van de activiteiten van Apeldoorn naar Venray. Met de reorganisatie wil Modeslink kosten besparen. Het Amerikaanse bedrijf opende in 2008 al een kleine vestiging in Venray. Het verliet die na enkele jaren om de activiteiten te centraliseren in Apeldoorn, waar het al sinds 1992 is gevestigd. Het bedrijf betrekt op industrieterrein Smakterheide in Venray een groot pand dat nu nog deels in gebruik is door Geodis Vitesse. Vanuit Venray kan Modeslink zijn klanten in Europa beter bedienen. Gestart wordt met een bedrijfsruimte van 15.000 vierkante meter die in juli in gebruik wordt genomen. Cultuur is belangrijk. Dit heeft de provincie Limburg vastgesteld in het beleidskader 2013-2016. Om te onderstrepen dat culturele instellingen belangrijk zijn, is een campagnetour opgezet. Gistermiddag was de aftrap in het Odapark in Venray. Een mooie opsteker voor het Odapark, want de belangstelling van de provincie voor de Venrayse cultuurinstelling betekent ook aandacht. En daarom zijn ze vereerd. Ja, zeker. Het is toch heel fijn dat we als eerste de onderstrepingsstift krijgen, de marker. Omdat dat aangeeft hoe belangrijk de provincie cultuur vindt. Maar ook dat ze zien dat wij dat hier in Venray op een hele goede manier doen. Met onze vrijwilligers, met allerlei culturele instellingen. Samen maken we een heel mooi product hier. Wijd en zijd bekend ondertussen, dus daar zijn we zelf trots op. Maar het is leuk als het onderstreept wordt door de provincie. En dat onderstrepen gebeurde op symbolische wijze met een uit de kluiten gewassen markeringsstift die bij de ingang van het theehuis in het Odapark is geplaatst. We hebben hier bewust voor gekozen om wel nog een keertje, en dan kijk ik meteen naar de marker die er hier buiten staat, om te onderstrepen hoe belangrijk wij als provinciale overheid cultuur vinden voor de Limburgers zelf, maar ook de bezoekers die naar Limburg en dus ook naar dit park toe komen. Maar ook om te onderstrepen hoe belangrijk wij het Odapark vinden in het aanbod van cultuur in onze provincie. En daar is de Venrayse Stichting Odapark maar wat blij om. Ja, het gaat vooral om de aandacht. Het mooie is wat er nu gaat gebeuren, is dat de provincie een maand lang voor het Odapark in heel de provincie aandacht gaat vragen. Door advertenties, door spotjes enzovoort, enzovoort. Dat betekent dat we ineens bij mensen uit een veel bredere range die het Odapark misschien nog niet kennen, en dan doen ze zichzelf tekort, dat die mensen ontdekken, daar moet ik misschien toch eens even naartoe. En we hebben op dit moment een prachtige tentoonstelling die daar heel goed bij past. Dus wat willen we nog meer? Toch heeft de waardering van de provincie middels deze campagnetour geen directe financiële voordelen voor het Odapark. Nou, het Odapark krijgt een provinciaal subsidie, een jaarlijks subsidie. Het is een cultuurplaninstelling. Dat is, laat ik maar zeggen, de hoogste categorie. Dat komt omdat het kwalitatief gewoon ver boven de maat uitsteekt. Dat het iedere keer goed wordt gewaardeerd als instelling, als zodanig. Maar ook het aanbod van de kunst die hier tentoon wordt gesteld. Het is niet dat deze actie tot een extra geldbedrag leidt. Maar ik durf wel te zeggen, alle aandacht, bijvoorbeeld hier via u, leidt er toch toe dat de bekendheid alleen maar toeneemt. En dat wij op die manier ook hopen dat er nog meer mensen hier naartoe komen. Wat natuurlijk de exploitatie ook altijd een zetje in de rug geeft. En een zetje in de rug kan de stichting Odapark goed gebruiken. Want er zijn nog heel veel plannen te realiseren. Zoals de voorzitter in zijn toespraak al aangaf, je moet nu al de kennis in de kinderen stoppen, wil je die er over een aantal jaren uit kunnen halen. We zijn aan het nadenken over een educatieruimte en we worden vanuit de Venrayse gemeenschap ondersteund. Er gaat een grote fundraisingactie komen voor een leslokaal waar we met kinderen plezierig kunnen werken. Maar ook met volwassen groepen om aan educatie te doen, om te laten ontdekken hoe leuk moderne kunst kan zijn. Daar heb je een ruimte voor nodig, want we hebben hier simpelweg te weinig ruimte. Nou, we worden ondersteund ermee en de gedachtenvorming daarover begint ergens op te lijken. Maar het is nog niet zover dat we de vergunning aan het aanvragen zijn. De huizenmarkt valt stil in Venray. Vorig jaar werden in de gemeente slechts 174 woningen verkocht. Dat is het absolute dieptepunt sinds de eeuwwisseling.
Totdat de crisis op de woningmarkt in 2008 toesloeg, kende Venray jaarlijks ruim 400 verkooptransacties. In 2008 daalde het aantal naar 305 woningen. In 2011 zette de daling verder in naar 242. Vorig jaar werd het voorlopige dieptepunt bereikt. De gemiddelde koopsom in Venray is de laatste 5 jaar eveneens gestaag gedaald. In 2012 werd een huis voor gemiddeld €212.749 verkocht. De piek werd bereikt in 2007 met de koopsom van iets meer dan €244.000. Het prijspeil is nu bijna gelijk aan dat in 2004. Volgens de huizensite Funda staan er in de gemeente Venray momenteel 671 huizen te koop. Venray wil sporten en bewegen stimuleren. Daarom doen zij mee met een programma van het ministerie van Volksgezondheid. Uit dit programma kunnen buurtsportcoaches worden gefinancierd. In oktober 2012 werd duidelijk dat de sportconsulenten van de gemeente Venray, die zich toen bezighielden met het stimuleren van bewegen en sporten, niet zouden terugkeren. De coalitiepartijen wilden hiervoor in de begroting geen extra geld voor vrijmaken. Een toekomstige buurtsportcoach is dan ook wat anders dan de voormalige sportconsulent. De sportconsulenten waren mensen die wij in dienst hadden als gemeente Venray. Het grote verschil met de nieuwe impuls is eigenlijk dat we nu vooral initiatieven buiten willen ondersteunen. Wat is een buurtsportcoach? Een buurtsportcoach is iemand die sportparticipatie verhoogt, dus die ervoor zorgt dat meer mensen gaan bewegen, gezonder gaan leven en die daar een iets voor doen of iets organiseren, een evenement of iets dergelijks. De gemeente heeft van het Rijk ongeveer €100.000 beschikbaar gekregen. Hiermee kunnen zij 5 buurtsportcoaches inzetten. Dit kunnen mensen zijn die nu werkzaam zijn bij een bedrijf, stichting of vereniging. Zij zullen met de beschikbaar gestelde uren een sport- en bewegingsprogramma opzetten. Of dit een project op lange termijn is, kan wethouder Peters nog niet zeggen. Ja, dat hopen we natuurlijk wel. We hebben wel heel duidelijk dat dat niet zeker is. Dat moet ook heel duidelijk daar zijn in onze communicatie. Voor dit jaar hebben we een vliegwiel, hebben we mogelijkheid om iets te doen. We hebben geen garantie dat het volgend jaar ook zo is. En het is ook heel belangrijk om mee te geven, niet dat we dadelijk iets moois opgebouwd hebben buiten. Het zijn dus echt projecten, het zijn echt losstaande zaken. Dat we iets moois opgebouwd hebben wat we over een jaar weer moeten zeggen. Dat kunnen we niet doorzetten. Er zal binnenkort een informatiebijeenkomst worden opgezet over de regeling. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Morgenavond om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht zijn er enkele opklaringen. Het zal licht gaan vriezen. Morgen overdag is er vrij veel bewolking. Op wat motregen na blijft het droog. Het wordt maximaal 5 graden. Ik wens u nog een fijne avond. Tot ziens.